dat slaat net different. Dat slaat dit different. Ik denk van waarom slaat dit different. Ja man, is Mstafarai. Check it, Mstafarai is in de blik boy. Waarom? Yo, elke trek wat waarom troep staat net different. Trek wat waarom troep staat net different. Elke trek wat waarom troep staat net different. Trek van waarom record slaat net different. Elke trek wat waarom troep staat net different. Trek wat waarom troep staat net different. Elke trek wat waarom troep staat net different. Trek van waarom record slaat net different. Yo, ik speak altijd die unexpected. Van iemand zo ziek met rijmen infected. Moet niet zo slaap je van waarom drop unexpected. Je ziet gebouw van je voor je safari pixie. IMS, TAF, ja double I. A third eye, maar ik zie met mijn two eyes. Ik tap op rips, ik kan niet zien, ik is too blind. En voor die ladies kan een spot, ons is too kind. Gevaarlijk met die lijnen, ik wil die flexie. Maar amber bij somtijds is ook hier flexie. Kan ik conflicts met baby's wat ons die hitty. Ik het die right tijd om medici, als die dat ik zie. Dus waarom kijk je boeta, jelle is die mitchie. Ik weet die fout, maar jelle kan niet kitschy. Hoe komt klink, waarom ze sound anders zo kitschy. Jelle kan niet samen holy, Mstafarai houdt op lipsie. Elke trek wat waarom drop staat net different. Trek wat waarom drop staat net different. Elke trek wat waarom drop staat net different. Trek van waarom record slaat net different. Elke trek wat waarom drop staat net different. Trek wat waarom drop staat net different. Elke trek wat waarom drop staat net different. Trek van waarom record slaat net different. Burgers is in a different flows. Ja, de recipe die rappers moeten doen voor mij is beatsie en ze weten lijnen. Hoe zoek je je feature, maar je kan niet beatsen tekenen. Niet gaan horen aan jelle lijnen, jelle city en niet even. Als het komt bij die muziek moet rappers wijs raak. Bij je van die rappers maak je mensen jelle blij praat. Geen competitie, nu zijn wie gaat van mij raak. Rappers met de ram, die rappers is ook wel niet vrij staat. Maar blij praat, die gaan zien als ons u uittrap. Die fans klaar, hulle weet ons aan het uitmaak. Als je hit is op jou, wat maak jij zaak? Fresh in die game, nu moet rappers beginnen space maken. Als het komt bij die muziek is het waarom rappers is special. Ja, ik hoor bij die anders mannen tracks is zo lekker niet. Ik weet ik hoor die rappers zie, dat hulle weten zie. En het is je trekkers, buggers zie, je bij trekkers zie. Trek wat waarom drop staat net different. Trek wat waarom drop staat net different. Elke trek wat waarom drop staat net different. Trek van waarom record slaat net different. Elke trek wat waarom drop staat net different. Trek wat waarom drop staat net different. Elke trek wat waarom drop staat net different. Trek van waarom record slaat net different. Dat staat net different. Dat staat net different. Dat staat net different. Elke trek wat waarom drop staat different.